In Kiezelstraat lag zelfs de rode loper uit. De bewoners hadden dit jaar iets te vieren. Iedereen die binnenkwam, moest eerst op de foto. Vandaag zijn we bijeen voor de 20e verjaardag van de Kiezelfeesten. We zijn 20 jaar geleden gestart met een barbecue op deze wei en op de laatste zaterdag van augustus. We hebben een aantal jaren barbecue gehouden. We hebben andere activiteiten ook geprobeerd. Een aantal jaren is het wat stilgevallen en omdat we nu 20 jaar bestaan, wouden we terug een groter feest. We doen wel alle jaren nog een nieuwjaarsdrink, waar dus ook alle buren steeds allemaal welkom zijn. Omdat we nu ook 20-jarig jubileum hebben, zijn ook alle oud-bewoners uitgenodigd om hier terug te komen, om nog eens bij te kletsen en gezellig samen te zijn. Jong en oud konden zich amuseren met oude volksspelen. Lieve bewoners van de Kiezelstraat en de Zijstraten, voor het eenvoudig te houden. Lieve ex-bewoners van de Kiezelstraat, de liefjes en de partners van de Kiezelstraat, de kleinkinderen van de Kiezelstraat, allemaal heel hartelijk welkom op ons buurtfeest. We hebben ze eens geteld. Momenteel staan er 21 huizen. Eerst was er dus alleen Kiezel. En dan kwam de Kiezelstraat. En dan kwam er het Kiezelstraatcomité. En inderdaad, we zijn dus aan onze 20e editie van de Kiezelstraatfeest. Daarom hebben we er een extra groot feest van gemaakt, waar ik u nu allen nog eens graag toe uitnodig. Ik wil de medewerkers aan de organisatie van dat feest hartelijk bedanken, want je mag niet onderschatten, er kruipt toch wel wat werk in, hoor. Ik wil ook Lude Tiele bedanken voor het uitzoeken van de kiezelgeschiedenis. En natuurlijk onze stad Genk wil ik bedanken. En speciaal dit jaar dank aan de grote sponsor die zich al heeft laten... Ah nee, dat is de frietkraan. Aan onze grote sponsor, en dat zult je zelf eens wel weten, de Limburgse fabrikant van de enige echte punt. Het animatieteam bracht de nodige cadeautjes mee en uiteraard ook de nodige bakken bier. Niemand zal kunnen zeggen dat ons Limburgs bier door geen hond gedronken wordt. Als een Polonaise doen! En dat zou zo nog enkele uren doorgaan.